TBS-kliniek De Rooise Wissel komt vaak in het nieuws, meestal niet erg positief. Vandaag is er, zo te zien, een sportdag. De Rooise Wissel ligt bij Oostrum in de gemeente Venray. En in Oostrum ligt het station van Venray aan de Maaslijn. Vandaar dat het dorp een groeikern is geworden. Je bent zo met de trein in Venlo of in Nijmegen. We vliegen langs Venray in noordwestelijke richting en komen dan in Overloon, provincie Brabant. Daar ligt het Nationaal Oorlogs- en Verzetsmuseum. En een andere toeristische trekpleister is Zoopark Overloon. Terug de provinciegrens over in zuidwestelijke richting zien we het voormalige militaire vliegveld De Peel. Nu is er de groep geleide wapens gevestigd in de luitenant-generaal Best kazerne. De naam van het racecircuit naast de basis is Way Venray. De lange baan is 800 meter en de kleine oval in het midden is 440 meter en daar ligt ook nog een kartbaan. In Ysselsteyn vindt jaarlijks het Year on Air Festival plaats voor liefhebbers van punk, hardcore en metal hardcore. Ysselsteyn in de gemeente Venray werd in 1921 gesticht als ontginningsdorp in de Peel, genoemd naar de toenmalige minister van Landbouw Hendrik Albert van Ysselsteyn. De spelling van de naam werd aangepast om verwarring met het Utrechtse Ysselsteyn te voorkomen. Dit is dus Ysselsteyn met 2 Griekse ij's. Hier in de Peelregio vind je immense varkenshouderijen. Mensen zijn hier in de minderheid. Ysselsteyn heeft een Duits Oorlogskerkhof met meer dan 31.500 graven, het grootste oorlogskerkhof in Nederland. De kruisen hier zijn van grijs beton. Het bezoekerscentrum doet veel aan educatie over oorlog en vrede. Op hetzelfde terrein zien we een ander kerkhof, de opslag van carnavalswagens. Hoe groot kunnen tegenstellingen zijn? En met die gedachte vliegen we verder naar een volgende aflevering van Limburg van Boven.